Maar het plaatsen van de zegel is de kiellissing officieel bezegelen voor de ombouw van een nieuwe KNRM reddingsboot voor Lauwerzeeg. Nou Douwe, we staan hier bij de boot in aanbouw. Hoe speciaal is dat? Ja, super speciaal. Het is van wat je misschien kennen, het is gewoon super. We hadden boord van het begin jongen een aantal maanden lien tot het zat er hier nou eigenlijk leidt. En vooral nou bij de kiellegging, ja, het is gewoon geweldig. Het is gewoon, ja, ik had er geen oren voor. De plechtigheid waard bijwennen troch vertegenwoordigers van de KNRM die het opdrachtjouwer is en belutsen skipbouwers. Ja, we bouwen met een team on verschillende boten. Eentje daarvan die laat je achter us, dat is de KNRM. Het casco is haast klaar. Een KNRM-boot bouwen is wat oors als een trochsneedboot. Nou, het is wel een hele, ik zou zeggen, een gunst dat wij zoiets mooi bouwen. Want het is natuurlijk een schip die natuurlijk onder alle omstandigheden functioneren moet. Dus het komt er enorm op aan natuurlijk, hè, met dit. Dus het is best wel een complexe schip. Omdat ja, het zit technisch verschrikkelijk goed in elkaar. Maar het is natuurlijk ook door het lasje komt ontziet er een soort krimpen natuurlijk. Hè. En daar moet je wel rekening mee houden. Het is behoorlijk pittig. Verschil die er net op zo'n bootje net binnen, waar die rammeling wel even niet meer kan. Maar dat valt hij dan kunnen we ons raar af voor. Je kan net wachten om de Jodaische boot te vervangen tot dit. Ja, super. Het is een mooi boot. De eerste hadden we al even een te proberen op Lauwerzoog en dat was gewoon geweldig. Het is een hele vooruitgang eigenlijk. Net ten opzichte van onze eigen boot. En ja, we kennen het waardje.